Bij het Fries Film- en Audioarchief verzamelen en beheren wij sinds 1988 het audiovisueel erfgoed van Friesland. We zijn geïnteresseerd in alle audio, films en video's die in en over Friesland zijn gemaakt, van heel oud tot zeer recent. Wij bewaren, digitaliseren en zetten het materiaal online. Onze collectie bestaat op dit moment uit ruim 20.000 audiovisuele stukken die wij voor een deel al hebben gedigitaliseerd. Een groot deel van onze collectie is afkomstig van enthousiaste amateurfilmers die hun materiaal aan ons hebben geschonken of in beheer hebben gegeven. Maar ook met historische verenigingen, culturele organisaties en bedrijfsarchieven werken wij samen. Onze medewerkers en vrijwilligers hebben expertise op het gebied van filmarchivering, restauratie en digitalisering. Al het materiaal dat binnenkomt wordt door ons bekeken en beschreven. Bijvoorbeeld op een van onze professionele steenbektafels. Tijdens dit proces worden alle technische aspecten van de films beoordeeld en worden eventuele restauratiewerkzaamheden verricht. Op technisch gebied omvat het werk van het Fries Film- en Audioarchief verschillende processen. Digitalisering is een essentieel onderdeel waarbij analoge films worden omgezet in digitale formaten om ze te behouden en gemakkelijker toegankelijk te maken. Bij het digitaliseren van audio wordt analoge audio-inhoud, zoals oude geluidsopnamen op cassettebandjes of vinylplaten, omgezet in digitale geluidsbestanden. Bij dit proces maken wij gebruik van gespecialiseerde apparatuur. De schaal en verscheidenheid van onze collectie vraagt om een goed organisatiesysteem. Alle binnengekomen films, video's en audiodragers worden zorgvuldig bekeken en beschreven. Deze informatie wordt ingevoerd in ons collectiebeheersysteem, gepubliceerd op onze website en is doorzoekbaar voor iedereen. In dit depot worden alle fysieke films, video's en het audiomateriaal opgeslagen. Het depot is klimaatgecontroleerd, dit betekent dat de temperatuur en luchtvochtigheid constant gereguleerd worden. Het is belangrijk om de fysieke stukken zo goed mogelijk te bewaren voor de toekomst. Het Fries Film- en Audioarchief zet het gedigitaliseerde materiaal ook online op de website en social media kanalen. Op deze manier heeft een groter publiek de mogelijkheid om kennis te maken met de rijke geschiedenis en cultuur van de provincie Friesland. Heeft u ook oude films of audiomateriaal thuis liggen en bent u nieuwsgierig wat hierop staat? Neem dan gerust contact met ons op.